In mijn jeugd was er op zich geen muziek. Er was niemand die een muziekinstrument speelde. Maar als 7-jarige kreeg ik van mijn vader een grammofoon. Mijn overgrootmoeder was overleden. En het enige wat mijn vader uit de boedel had kunnen redden was een oude grammofoon met 78 toerenplaten. Een ding uit de jaren 20. Met de daarbij behorende platen. Van die grote, harde platen. En daar zat een plaat tussen, die ik helemaal grijs gedraaid heb. Met een voor mij volkomen onuitsprekelijke titel, ook onbegrijpelijke titel, maar het was dat exotische wat me raakte. Dit blijkt dus een stuk te zijn van een Hongaars-Joodse componist, die een stuk heeft gecomponeerd op basis van Hongaarse volksmuziek. En hier komen eigenlijk twee dingen samen. Het jodendom, het Jood zijn, een Joodse toets van muziek en die Oost-Europese volksmuziek. En het is pas op latere leeftijd dat ik pas dit helemaal me herinnerde van hé, maar dat heeft een soort van aanzet gegeven tot blijkbaar tot die zoektocht naar het exotische. In je jeugd heb je altijd dingen waar je achteraf over denkt, hé, maar dat heeft me altijd al getriggerd. Het woord Transylvanië heeft altijd zo'n ongelooflijke exotische klank gehad, een aantrekkingskracht. En dat geldt niet alleen voor Transylvanië, maar dat geldt ook voor Odessa, de stad Odessa. Alleen de naam al, dan ging je opzoeken waar ligt dat. Uiteindelijk groei je op en je leest boeken en het komt altijd weer een beetje in diezelfde contraien terecht. Dus er is iets in je wat je daar naartoe trekt. Wat voor mij heel belangrijk is dat ik zeker weet dat ik niet met een soort van fictie bezig ben. En mezelf voor de gek hou en leuk dingen zit te spelen en mooie verhaaltjes aan zitten bedenken. Maar dat het contact met mensen die nog iets dichter bij die traditie staan en die mensen die ontmoeten we deze week. Dat je daar gewoon mee kunt samenspelen en dat je voelt dat het een muzikale klik is. Trzymaj wacie. Bine, bine. Poftiți. Ana. Bine ați venit! Poftiți. Mulțumesc. Trei. În Olanda, trei în Olanda. În România de 4, încă o dată.
Bine. Stai jos, stai jos. Mulțumesc. Obosit, obosit? Obosit. Obosit? Da. De la drum, de la drum. Sete, ceva, un șpriț de vin, că e cald, e foarte cald, ceva pentru deshidratare. Adu un pic de apă. Noroc. Noroc, sănătate, ia cot. Mulțumesc. Mă numesc Nicu Stoica, sunt din Comuna Blăjel, județul Sibiu, România. Am vârsta de 60 de ani. Deocamdată lucrez, dar în curând voi ieși la pensie. La fluier am început să cânt de la o vârstă fragedă, de la vârsta de 7 ani. Am învățat să cânt de la un unchi din partea mamei. Fiind copil, mergeam la el și unchiul acesta nu avea copii și îi plăcea foarte mult copiii. Și așa el s-a atașat de mine, ca nepot fiind, și a avut răbdarea să mă învețe să cânt. Adică era câteva așa, mai la început mi-a arătat așa, dar eu m-am născut cu talentul ăsta. Pentru mine, muzica, dansul și toate pentru mine viața mea asta, eu m-am născut, adică, cum să spun eu, cu har de la Dumnezeu pentru așa ceva. Numai că n-am putut să profesez. Așa au fost vremurile. Părinții nu prea au avut bani să mă țină la școli de muzică să pot să fac școală. Dar eu am în sânge așa ceva, nu pot să trăiesc. Când mai supărat sau așa, eu mă reculeg cu un cântec la fluier sau la muzicuță și așa sau să mai fac o glumă când mă cer cu nevastă mea, imediat mă duc și mai cânt cu fluiera. Și chiar există o melodie, dați mai multe melodii, în folclorul românesc despre Ana. Dacă vreți, un pic, vă pot fredona un pic o melodie. Deci melodia se numește Ană dragă, Ană dragă. Ne vorbește lumea întreagă. Lasă lumea să vorbească, cine-i tânăr să iubească. Asta e textul melodiei, cam așa. Thank you. Nico is een voorbeeld van een traditionele muzikant hier in Transylvanië. Die gewoon hele oude muziek speelt die eeuwenlang niet veranderd is. Het is heel mooi om iemand te ontmoeten die helemaal in zijn eigen habitat zit. Helemaal in zijn eigen omgeving. En zich er ook geen vragen over stelt, maar gewoon is wat hij is. Ik denk dat je kunt stellen dat hier de volkskunst nog echt leeft en niet kunstmatig in stand hoeft te worden gehouden. Je voelt ook niet dat het speciaal voor toerisme gedaan wordt of dat het bepaalde wetenschappelijke doelen dient. Nee, het is gewoon, het is er. En hij zei ook van ja, hij verwacht ook dat het gewoon blijft. En dat vind ik ook wel een mooie gedachte van, ja, ik zit er ook niet over in. Het is altijd geweest en het zal altijd blijven. Voor een man als Nico gewoon heel erg duidelijk is. En
Je proeft in die muziek ook toch wel een beetje het voortkabbelen van het leven. In tegenstelling tot de Jiddische muziek. Die mensen hebben levens geleefd die toch wat minder voortkabbelden. En dat merk je ook aan de muziek, die dan ook veel emotioneler is en veel meer facetten van het leven belicht. En in die zin ook veel meer connectie heeft met Roma en Zigeunermuziek. Omdat ook die bevolkingsgroepen toch ook kwetsbaar waren. Geen vaste plek hadden en altijd maar afhankelijk waren van de gunst van de mensen die hen toelieten om ergens te wonen. Meza Ișonico, zice mie. Eu tot mă gândesc la cântat. Din ăștia vechi, de cântarele. Tot acolo mă gândesc. Se duc tradiția, știi, înainte. Nu din la ăștia la nouă. Ce face acum Guță să faci. Ce face ăștia, Sandu Ciorba, nu îmi place din ea. Numai din ăștia vechi îmi place. Ce am învățat de la bunicul și de la tata. Tot așa. Ăștia place. Cântarele ăștia. Se face fericit. Să fie tradiția, dansul și de cântat. Asta face fericire. Se duce tradiția înainte. De mensen die wij vanmiddag hebben ontmoet, dat zijn mensen uit de Hongaarse Roma-bevolking hier. Want we zitten hier eigenlijk in oud-Hongaars gebied. En dat zijn mensen die leven met de natuur en die leven met de muziek. En daarnaast moeten ze natuurlijk ook gewoon een baan hebben om van te leven. Maar je ziet wel dat muziek voor hun een zo ontzettend belangrijk deel van het leven is. Ze reflecteren met muziek op het leven. Wat ik vanmiddag heb gevoeld is dat wat heel belangrijk is toch contact met muzikanten die een hele directe lijn hebben met de traditie. Die ook zich heel erg goed kunnen vinden in die traditie, daar ook dienstbaar aan zijn. Verder ook niet over nadenken, gewoon hun ding doen. En die met zoveel enthousiasme en bewogenheid daarmee bezig zijn, dat inspireert. Ja, omdat als je die traditie niet hebt, je altijd toch iets moet bewerkstelligen bij jezelf om tot een dergelijke bezieling te komen. En dan als jij daar dan komt als Nederlander, en ik vind toch wel dat wij een beetje een cultuur hebben die een beetje geamputeerd. Ik heb het gevoel dat wij in Nederland niet echt voeling hebben met onze cultuur. En er wordt tegenwoordig van alles geroepen over ons Nederlanderschap en wat het allemaal eigen zou zijn, maar dat is heel lastig. Maar hier zie je het wel, gewoon heel duidelijk van muziek, van generatie bij generatie doorgegeven, die zijn functie nog steeds heeft behouden in deze maatschappij. Hier is een accordeonist in het dorp, die speelt gewoon elke vrijdag en zaterdag op een bruiloft. Elke vrijdag, zaterdag. Omdat die muziek gewoon nog steeds zijn functie heeft. Zijn functie om mensen te vermaken en met mensen te verbinden. En dat zag ik vanmiddag ook. Hier wordt muziek gemaakt vanuit de tenen. Nu pot să stau dacă nu cânt. Dacă nu ia sus vioara, nu pot să stau. Că sângele meu deja. De bucurie. Când ia sus deja bucuros sunt. Nu pot să stau fără vioara. Fără muzică. Fără muzică nu pot să stau. Așa am născut. De mic, de 8 ani așa am învățat. Am avut 8 ani când am învățat cu asta.
și nu poți să te las. Nu poți să pui jos. Asta e treaba. Toată ziua ea sus. Îmi place tare. Asta e bucuria mea, aici, la inima. Pui la inima, toată ziua. Mai bine ca așa, așa îmi place, ca muiere, că nu mai bine. Mi bine place. Fiu, e bine? Super, super. Periculos. Periculos. Muito periculos. Primair ben ik toch een muzikant die geïnteresseerd is in de Jiddische muziek. En omdat de Jiddische muziek ook leentje buur heeft gespeeld bij andere culturen, bij de Roma en bij de Roemenen, ben ik daar ook in geïnteresseerd. En ik ben sowieso geïnteresseerd in Oost-Europa. Dus, maar ik voel het wel dat het een soort afgeleide is van die primaire, van die hoofdstroom. Die hoofdstroom is toch het verhaal van de Joodse mensen in Oost-Europa, of in Europa. En dat is niet alleen de muziek, maar dat geldt voor mij ook dat ik de literatuur interessant vind. Dat ik de beeldende kunst die heel veel daarvan heeft meegekregen. Dat al die hele Joodse cultuur mij toch wat meest beweegt. En dan zijn die andere twee, die geven daar weer kleur aan. Wow. It's there. Wow. When you step inside, you feel and you smell you're in another era, another time. Absolutely. You feel the same. I mean, a little bit, because when I think that you're in, it never looked this bad. It's actually how I think of it. I walk in and you say, wow, the history in these walls, and it's so shameful that buildings come to this condition, actually. You know, it's like you look at the creativity in the community and the details of the paintings and the design and thought that went into it, and you say, wow, this is really a treasure in this region. Yes. Like, I know this region. This is a treasure in this region. Deze plek is een synagoge. Een synagoge die gebouwd is in de 19e eeuw. Een plek is geweest waar de Duitsstalige Joodse inwoners van Mediasch hun diensten beleefden, zeg maar. Naar shul gingen, naar de synagoge gingen. Het is natuurlijk, omdat het synagoge is in Oost-Europa, is het natuurlijk ook getekend door de geschiedenis. Eerst was het een hele rustige, mooie geschiedenis. Mensen konden gewoon hun leven leiden wat ze wouden. Met de komst natuurlijk van de troepen van Hitler is het allemaal erg veranderd. En je ziet dat daarna, zeg maar, de gemeenschap er niet meer is, waardoor het hele gebouw toch desintegreert, vervuilt, afbrokkelt. Dus de geschiedenis is samengevat in de sporen die je in dit gebouw aantreft.
Benji Fox Rosen. I was born in Los Angeles, California. I'm 32 years old. I'm a musician, composer, bass player. My family is Jewish. I grew up in a, I would say, pretty unique household. My mother's a Reform rabbi. She was the 4th woman rabbi in the history of the world, in fact. And my father grew up religious grew up in New York. All of my grandparents are European immigrants or refugees, whatever you want to call them. My father's parents from Poland, Polish-speaking, and my mother's parents were German-speaking from Vienna and from Dortmund. So I grew up in Los Angeles, and then I moved to New York and studied in university and so on, and made a career, trying to make a career in music, focusing mostly on Yiddish music, Jewish music from Eastern Europe, primarily. Spiel du klezmer mir a Geld mezummen tot Nou ja, net als bij die andere ontmoetingen kom je iemand tegen die kan zeggen dat hij uit de traditie komt. Hij is iemand die zowel het hart als het bloed heeft. Dus, en ik zal niet zeggen dat hij zich daarop voor staat, maar het maakt voor de relatieve buitenstaander van mij toch wel iets van dat ik weer het gevoel heb van... is wat ik doe, vindt dat weerklank? Of vind je mij maar een poseur? En dat is altijd spannend, want ik vind van mezelf dat ik geen poseur ben. Dat ik toch uit een bepaalde emotie doe. Maar ik kan me voorstellen dat misschien mensen die het met de paplepel ingegoten hebben gekregen, je wel datgene vinden. Het lied wat we samen speelden, dat heet Doina. En überhaupt is de Doina een slepende melodie die gebruikt wordt voor een emotioneel moment in de bruiloft. En de meeste Doina's zijn zonder tekst eigenlijk. Het zijn instrumentale stukken. En dit is dus met tekst. En die tekst is ook heel weemoedig. Die tekst die beschrijft een wereld die er niet meer is. Maar ook over een wereld van honger, van onrecht, van oorlog, van leed. Dus het is een heel weemoedige tekst. Die eigenlijk het gemiddelde leven beschrijft van heel veel mensen, heel veel Joodse mensen destijds in Oost-Europa, in die shtetls. So the Doina is going, Spiel du klezmer mir a volech. Play musician, play a volech for me. A melody from Valachia, a type of dance. Geld mezummen tot solich. Und du poik bim bom. Ein dis Choge, ein dis Charam. Play musician, play for me a volech. I'll pay you. Today is a non-Jewish holiday. It's a holiday for my non-Jewish neighbors. And then the song continues, the sun was shining down on me, the mosquitoes bit me. I have nothing, I have no cheese, I have no feed for my horses. I have nowhere to sleep. Even an empty grave in the non-Jewish cemetery would be enough to survive the winter. Play musician, play me a doina, play me a jale, a mourning song. I have no sheep, I have no cows, only a hungry wife and children.
Als ik het moet samenvatten, dan voelt dit als thuiskomen. Heel veel dingen komen dan bij elkaar. Niet alleen dat je muziek maakt met iemand, dat je voelt dat je hetzelfde wil uitdrukken met muziek. Dat je daar heel erg samen bent. En deze persoon heb ik ook nog nooit eerder ontmoet. En dan zie je weer hoe sterk muziek is, dat je meteen in een level duikt, in een stroom komt. Dat is heel mooi. En dan zo'n omgeving waar de geschiedenis is, waar je eigenlijk al je halve leven, al meer dan je halve leven mee bezig bent, dan kan ik dat niet anders dan emotioneel betitelen. Ja.